you know how you aim with your right thumb? He actually aims with his left thumb. I want to see him hit like a mad snipe, like shooting with his left thumb. That is insane. I guess you just get used to it, but like it's just so weird to like watch, you know. Yeah, I see him hit a snipe. It's just crazy how he can like actually aim well as well. It's not like he's bad, like he's actually good. That's the weird thing. It's crazy. Maar deze guy is echt gewoon te goed. Voor hoe hij speelt. Is hij goed. Oké, als ik daar... Oké. Hallo! Ja, wat? Moet even rustig, gewoon rustig looten, rustig kills pakken. Oké, dat was een geluid. Zo, wat? Je kan sharply kijken als je wil. Maar laat maar, ik zit te streamen. Ik was nog vergeten.
Zo. Kut. Oh, dat is een pro. Ja. Ik heb 1 dead nu. Ja, ik weet niet. Alright, let's go. Alright, we'll just check out the other hand cams in his video. Alright, this video is titled No One in the World Holds a Controller. I'm pretty sure it's pretty accurate on that one, so let's just check this out. So if I just pause it there, so that's his left hand. So his left hand, like, his left hand controls the left analog stick with his palm and the right analog stick with his thumb. And so anything that this finger does is the action button and the trigger. Which door, Velo Crisis? That's insane, dude. Wat nu met flessen, daar zijn wij goed in. Ik ben het paraplu mee, met zelf de gangsters groep 1. In Dubai met zware types zwakke wijn. Je loopt de beef van 100 flessen, 100 liters. Deze... Always come to my streams and he always comes on my videos. So I know you're watching BMP, thank you so much for that, man. But now let's get into me trying to play Octopus Claw. Alrighty, I'm about to get clapped up, dude. Yeah, so mine, dude. Actually, I'm gonna make a video on the grip that I'm using. Cause, Eén, 2, 3, 4 guys zie ik. Waarom schiet zij zijn tacticals sneller terwijl ik een paarse heb en hij een blauwe? Ah, dat is een koude harde controlerspeler. Ik heb stacks op mijn rek, 100 liters. Dus ik flex met de gang, we doen crisis. We doen crisis. We doen crisis. We doen crisis. Nog steeds crisis. Nog is niets. Maar het gaat een stukje beter. Pap nu champagnes op die hete. Zoveel liters. Zoveel schieters. Ik gedraag er in de shooter. Met de mouwen, maar de broeder. Geen Beverwijk. Ik ben een type. We doen crisis. Ik heb stacks op mijn rek, 100 liters. Dus ik flex met de gang. En Amber zijn goede vrienden. Programmeerde game zien, die is net af. Dit is 0 tot 3 aan left, down, up, right. Left, down, up, right. Oké. Een eerste spelletje. En daarna ga ik nog meer spelletjes maken. Vroeger zaten ze samen in groep 5. Amber zit...
nu in groep 8. Maar Laurent heeft de basis- en middelbare school al lang achter zich gelaten. Ja, ik vind het voor hem wel leuk dat hij nu al een soort van vrij is. Op zijn 8e haalde Laurent zijn gymnasiumdiploma. Hij haalde daarmee overal het nieuws en wordt wonderkind genoemd. Tegen het Jeugdjournaal zei hij dit. Blij, Waarom zo blij? omdat ik klaar ben met school. Laurent kan alleen voordelen noemen van alle aandacht die hij door de... Eén, twee, vier. Vier mensen gaan het tilden met mij. Dat is best weinig. Omdat ik naar Tildet ga en ik kan tellen. Kut! Ja, kut. Ik ga gewoon nu, ik ga rustig landen, goed idee. Ik wil een keertje in de top komen in dit toernooi. Jiggy, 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 what's the matter? We gaan plankgas luisteren. Zet met niemand en mezelf in die race. En ik zit met niemand met mezelf in die race. En op B-waar zijn er nog steeds. Maar ik heb zoveel dan niet om me heen. Maar ik heb no time to waste. Ja, nu gaan we heel hard plagen. Sorrow. Welke doe ik nog zo in mij? Prijs vanaf 6 is de prijs van je huur. Ik heb ijs om mijn nek, breng een trein zonder vuur. Zelf voor de gek, ben je zelf, ben je kech. In de lijf door de snap. Ik ga gewoon rustig spelen. Dat pore, ja. Een pore. P. Oh, Face Cuba. Ik denk dat ik hier wel iets mee kan met deze lobby. 100 man, rustig land. Ja, maar ik dacht dat dit een toernooi was W-key, maar dat is het volgens mij niet heel erg. Ik heb al 4 potjes, ik zit al in mijn 4e potje. 11. Nou, ik zit nu, na dit potje heb ik er nog 11. En ik heb pas 1 punt.
Wat? Waarom krijg ik telkens die kut tactical? En dan krijgt mijn tegenstander nou weer, natuurlijk weer blauw pump, scar, alles. P. Aan de oef, boom. Aan de oef, boom. Aan de oef. Handelen. Ik kan die body niet handelen. Als ik het zie wil ik het kantelen. Waarom zoeken naar liefde? Als je kan zoeken naar dood. Af en toe moet je kiezen. Ik ga naar mijn plek. Zo, dat is mijn plek. Ben ik ook in tering. Ik hoor het. Het laatste toernooi waarschijnlijk dat ik op PlayStation ga doen. Ik krijg zaterdag gewoon een PC, hè. Ja, zaterdag vier ik toch mijn verjaardag. Ja, dat is 21 september. Ik was 9 september al jarig. Wat? Jongen, waarom krijg ik ook dit? Kutzooi. Tering, mijn toetje wordt ook weer naar de kloten. Ik sloeg 2 keer op mijn nummertjes, maar... Het voordeel van bekend zijn is dat ik heel veel universiteiten willen me heel graag. Daar kijk ik ook les. Laurent doet 2 studies tegelijk in het buitenland. Programmeren en dat soort dingen. Hij werkt nu niet hoor, want ik heb natuurlijk niet geen stroom aan. Ook al wordt hij door veel mensen wonderkind genoemd, hij is natuurlijk niet overal goed in. Waar ben je nou slecht in? Sporten. Binnenkort is hij klaar met zijn 2 studies. En dan wil hij nog geneeskunde gaan studeren. Want Laurent heeft een duidelijk doel. Levensverlenging. Dus dat je mensen lang laat leven door delen van het lichaam, net als hart, longen, hersenen, hand, benen, dat soort dingen allemaal vervangen door techniek. Robotachtige onderdelen verzinnen om iedereen langer te laten leven of zelfs onsterfelijk te maken. Dat is dus wat hij wil. Waarom wil je daarmee bezighouden? Om open om ook hartpatiënt te zijn. Daarom wil ik zo.
Weet je waar ik heen ga? Als hier mensen komen, begrijp ik echt niet waarom altijd iedereen bij mij landt. Ik ben op YouTube, maar oké. Wat? Ik hit hem voor 88. Mijn ongeluk op toernooi is echt wat te hoog. Ik begrijp ook niet meer waarom ik dit doe. Ik speel op toetsenbord. Nee, maar ik word er goed tyfus gek van dat ik telkens dood ga. Terwijl ik op plekken land waar eigenlijk bijna niemand landt. Waar eigenlijk niemand wordt gevonden. Razendsnel door zijn studies heen. Klaar is Laurent nog niet. Voorlopig brengt zijn vader hem met de auto van universiteit naar universiteit. Zusje gaat slapen en ik wil geen geschreeuw. Oké. Moet jij nog huiswerk maken? Nope. Moet jij nog douchen? Nou, ik ga misschien vanavond. Nog, maar verder. Waarom? Oh, we gaan over 20 minuutjes of zo eten. Oké. Hoe dom kan je zijn? Ach. Ja, ik eigenlijk wel. Ik word er eigenlijk wel blij van. Ik spreek de waarheid. Waarom? Omdat je gewoon dingen moet kunnen plaatsen. En als je 8,5 had, was het heel raar. Twee, wees nieuw snel. 10 is best weinig hoor. 1 beeld heb je 4, hoef je voor 4 beelds hoef je maar 1 boom te hakken. Meen je dit? Ik kan niet switchen naar mijn shotgun. Ik kan niet switchen naar mijn shotgun op hoverboard. Nee, maar ik heb mijn shotgun op E staan. Maar op mijn hoverboard moet ik er met E uit. Wat?
Hoeveel unlucky heb je? Te veel. Nee, dat moet je doen. Niet. Maak me leven. Hello, I'm Ava, and some of you might assume that I'm very lucky. Like, the luckiest person alive. Why? Well, this is going to shock you, but I won nearly $200 million in the lottery. That's crazy, right? Well, you know what's crazier? The day that I won that money was the worst day of my life. Yes, you heard me right. The worst day of my life. Because the moment that I won that money, my life became unbearable. You see, I used to live in a neighborhood with my mom, my sister, and my stepdad. I can't say things were perfect, but I used to be happy. Everything changed the day I found out my stepdad had been fired from his job. And soon enough, we started getting last warnings on our bills, and even warning letters from our landlord. On the third rent due notice, we got evicted and kicked out of our own house. I wanted to cry that day, but I tried to stay strong for my family. I told them that I might have just enough money that we could survive on, and that they shouldn't worry. I then took out all the money I saved in my bank account, and realized that it could probably buy us an old trailer that we could live in. And that's exactly what happened. My stepdad thanked me, and went off to look for a suitable trailer that we could all fit in. And in a few hours, we were living in a trailer park near an old dump. And just like that, the tuition money that I saved for months for college all disappeared overnight, forcing me to start from square one. It felt horrible, and it seemed like I was never going to get a chance to go to college. I felt tears starting to run down my cheeks, but I didn't want any of my family members to see that I was crying, so I wiped them away quickly. I excused myself and went out of the trailer for a walk. It felt like the more I walked, the more I thought about my problems. There was just no escape from it. As I was wandering the streets, I ran into a gas station nearby. I wanted to get something to drink from the store, and I saw a big sign that said, "A chance to win $200 million. I laughed sarcastically. Yeah, sure, I whispered to myself. Behind me stood an old lady who heard me. She said, "You never know, dear. Life is all about luck. You should get one." I didn't really believe her, but I was desperate. "2 tickets, please," I told the cashier. He handed them over, and I took one card, then gave the other to the old lady as a nice gesture. We left the store together, and she gave me her card and said that she doesn't have a TV and wouldn't be able to know if she won. So, she then gave me her address and said that if she had won anything, I could come over to her house and let her know. As I walked back home, my thoughts went back and forth in my head about what would happen if I actually won any type of money. It was a little fantasy, something to think about, just to ease my mind away from my troubles. When I made it home and opened the door, my sister, mom, and stepdad were all fighting. It looked like they had gotten themselves into another argument about money, but I was too tired to bother getting involved, and I simply went to bed. Days had passed.
Waarom hit ik van zo'n afstand 100 damage met een... Hoeveel lucky hebben deze mensen? Forgotten about the lottery tickets. Until, one evening, I was reminded to check my numbers when my stepdad had the TV. It was a local news channel that talked about how the lottery money was yet to be claimed. They showed the numbers on the screen, and I pulled out my ticket. I wasn't very surprised that the numbers didn't match, and I crumbled it up, ready to move on, until I remembered the old lady's ticket, and pulled that out as well. When I went over the numbers, then went over them again, I felt like the room started to spin. The numbers matched perfectly. I quickly reached back into my pocket and fished out the paper that the lady wrote her address on. I wanted to rush over and tell her the news, but when I held the paper in my hand, I froze. $200 million. The thought kept running through my head. I looked around the trailer and thought even more about everything we could do with that money. I bought the ticket, and my family was really struggling. I knew that we could use the money more than she could, so I decided not to tell her. I mean, she was an old lady. What would she do with it anyway? Instead, I leaped up from the chair and called my family over. When I told them the news, none of them believed me, but I just smiled. We looked back toward the TV and checked the numbers again. When it was confirmed, we all jumped and shouted with joy. It was an unbelievable. Zeg maar, oh, fuck eigen family. Wat? Ik ook gewoon... Slim.com. Vader. Ik kom zo meteen terug, oké? Ik ga even eten. Tot zo. Yo, ik ben er weer. Ik moet blijkbaar pas over een kwartiertje. Oké dan, Dusty, damn it. Ben jij ready voor de King of My Family Subgloopy Destroyer? Kom maar deze mooie chest. Hut. Hey. King Almighty. Zo. Zijn mijn kills. En dat is mijn gat.
Dat weet ik niet. Wie? Ja, maar... Het is toch maar één iemand? Maar dit is ook gewoon niet meer voor mij echt een toernooi. Ik ga sowieso verliezen. Ja, eigenlijk wel. Dit zijn mensen die beter zijn dan mij. Het is eigenlijk voor mij onmogelijk. Net als jij mij wil aan doen tegen mij, zoiets is het. Dus ik op mijn allerbest ga spelen om in een one-for-one tegen jou. Tegen zulke mensen speel ik voor mij. Niveau. Meen je dit? Ik heb echt zoveel in Lucky. Weet je wat het is? Ik dacht ik ga even ophealen met Chuck Splashers. Ik ging ophealen met Chuck Splashers. Weet je wat er gebeurt? Ik gooi hem door een raam heen. Ik heb nog nooit iemand zoveel unlucky zien hebben. Oh, dat is die rotkramen. Ze hebben ook gewoon geen nut eigenlijk. Trust you. Trust you. Trust you. What are you doing, man? I trust you. No! What's wrong with you? I trust you. Trust you. Oh, Jesus. Oh, dang. Hey, dude, trust me, okay? That was a little frightening. I trust you. I trust you. Trust you. I'm going to coach. You are the first person to catch me. Hey. Hey, purple shorts. I trust you. What the heck? Should have trusted you. Hey, dude. Trust me. Hey, dude. Decide. Or neither's fun. Decide. What? What? Decide.
gewoon, ik heb niks meer aan deze game. En dan ga je snappen waarom. Ik ga jullie om een kleine gunst vragen, oké? Nadat jullie deze video hebben geliked en als je nog niet bent subscribe om helemaal... Oké, ik heb nu al Logan gepakt om die best te killen. Dat was misschien niet slim geweest. Want nu gaan de mensen high ground komen. Nog 4 mensen, waar zijn ze dan? Daar. 2 jump pads. Oef. Jezus, ik land ergens 1, 2, 3, 4, 5. Er zijn gewoon meer mensen. Til dat op een berg. Je weet toch wel die vikingberg? Ja, daar landen echt 10 mensen op. In mijn potje. Dat is niet het beste gevoel. Kill me maar. Ik ga het er nooit geen eens meer afmaken. Ik heb nog 3 matches te gaan en 2 punten. Hoe slecht kan je gaan? Iemand anders gaat op ons schieten van boven. Die 8 is nog eentje gek. Ja, heal jezelf mij. Ben je gek met 200 HP gek? Waarom schiet iedereen dan op mij, jongen? Ik zei niks. Hoeveel junkers heeft hij? Hij is niet live, hij maakt een video.